Hoi allemaal, welkom weer bij Mega Raza. Ik ben Mega en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering. Ik heb het een beetje druk gehad. Ik probeer natuurlijk 1 keer per week video te posten, maar de afgelopen tijd is het gewoon zo druk. Maar vandaag komen veranderingen in, want ik ga vandaag een heerlijke maaltijdsoep maken, namelijk soto ayam. Soto ayam is de Indonesische kippensoep en het is gewoon heel lekker. En wat heb je nodig? Natuurlijk kip. Ik heb hier 2 kippenbouten. Dit is ongeveer 500 gram. Voor de boemboe heb ik hier gember, kunyit. Nou, dit is kunyit trouwens, zo ziet hij eruit. En als je gaat schillen, dan is die oranje. En dan hebben we salotjes, knoflook en kamiri nootjes. En ook nog een beetje olie om later te gaan bakken. Verder hebben we hier citroengras en daun jeruk, oftewel jeruk purut, salamblad. Ik heb hier 1 grote en 1 kleine, dus ik dacht, ik doe het gewoon erin. En peper, witte peper heb ik hier, zout. Ik heb hier groentebouillon, maar als je kippenbouillon hebt, dat kan natuurlijk ook. Ik heb geen kippenbouillon thuis, dus dan gebruik ik gewoon de groentebouillon. En verder om zo dadelijk op te gaan dienen, hebben wij nodig bosuitjes, selderie. Maar ik heb geen selderie, dus ik doe platte peterselie, dus dat kan gewoon ook. Tomaat, limoen, tauge. Dit zijn van die patatjes. Ja, hoe zeg je dat? Gebakken aardappeltjes eigenlijk. Dit kan je ook gewoon kant-en-klaar kopen bij de Appie. Of dit is volgens mij een Surinaams merk. Ik weet het niet meer, maar dat kan je gewoon dus overal kopen. Maar je kan het natuurlijk ook zelf maken. Het kost natuurlijk meer tijd. Dus ik heb gewoon kant-en-klaar gewoon gekocht. Dat is makkelijk. En ik heb hier vermicelli. Vermicelli kan je ook tegenwoordig overal krijgen natuurlijk. En dit is de bawang goreng. Gebakken uitjes. Ik was even denken van wat is het Nederlands voor de weer. Maar goed. Nou, we gaan nu beginnen met de kip. Ik heb hier 2 liter water staan. Die doe ik even aan. Zo. En dan doen wij de kippenpoten gewoon erin. Zo, die laten we dan staan. Ondertussen gaan we nu de boemboe maken. Even kijken, wat hebben we nodig? We hebben de knoflook. Oh, die doen we erin. En dan de salotjes. We durven iets kleiner snijden, zodat het makkelijker vermengd wordt. Die. En dan heb ik de kamiri nootjes. De kunyit. En gember. Voor de hoeveelheden dan zet ik het natuurlijk op mijn site. Dat zie je hieronder, dat is megaraza.com. Dus dan kan je gewoon teruglezen. Oké. Een klein beetje water bij. Alles naar beneden doen. Oeh, ik voel die salotjes. Die is best wel sterk. Klein beetje water.
netjes. Zie je nog wat grove stukken? Nog een beetje. Yes, je ziet dat die kleur nou verandert natuurlijk door de cognit. Hij is mooi geel. Oké. En nu gaan we de boemboe gaan we even bakken. Ondertussen gaan we even wachten tot de pan warm wordt. En ja, nu dat we aan het wachten zijn, vergeet niet natuurlijk om te abonneren en ook op het belletje te drukken. Dan weet je wanneer ik weer wat lekkers maak. En ja, als je tot nu toe deze video leuk vindt, druk op die duim. Oké, dan heb ik hier een klein beetje olie. Doe ik even in de pan. En dan gaan wij de boemboe bakken. Zo, en vergeet niet de zalmblad erin te doen. De downjeruk. En ik heb hier de lemongrass, oftewel de citroengras. Die snij ik door de helft. Dit is toevallig een kleintje. Ik maak meestal een knoop. Dan wordt die kleiner. Kan ik makkelijk roeren. Die gaat ook erin. En dit gaan wij bakken totdat de kleur wat donkerder wordt. En dat je wat aroma's vrijkomt. Dus dat ruikt dat echt heerlijk. Nou, de boemboe ziet er goed uit. Hij is al wat donkerder van kleur. En hij is nou wat droger. Ondertussen kijk ik naar mijn kip. En je ziet al wat schuim er bovenop. En die moeten wij even weghalen. Kijk, je ziet dat de kleur... Ja, wat is het eigenlijk, die schuim? Dat zijn eigenlijk eiwitresten. En ook die donkere plekken zijn meestal ook bloedresten. En die moeten we weghalen, want anders wordt je soep troebel. Dus die halen we even weg. En soms als het niet weghaalt, als je niet weghaalt, dan beïnvloedt de smaak ook een beetje. Dan wordt het een beetje wat bitter. Dus die gaan we even weghalen. Alright. Dus die moet je dus weghalen met zo'n schuimspaan. En als je niet hebt, kan je ook zo'n klein vergietje of zo. Dat kan je ook weghalen. En dan hebben we natuurlijk de boemboe. Dus nadat je die schuim hebt weggehaald, doe je de boemboe erin. Even de pan schoonmaken. Beetje water erin. Want we willen alle boemboes gebruiken. Ze moeten allemaal mee in de pan. Alright. Iets zachter.
En dan heb ik hier witte peper. Ik doe zo halve theelepel. En dan heb ik hier zout. 1 theelepel. En dan heb ik hier ook de groente- of kipbouillon. Poeder, maar als je blok hebt, dat is ook prima. Nou, dus om te beginnen met 1, en dan gaan we natuurlijk later even proeven, want je moet blijven proeven hoe het smaakt. En even roeren. Oké, dit laten we even staan. En dan ga ik nu even mijn water koken. En dan gaan wij de vermicelli gaan we dan even weken in water. Kokend water of warm water. Dat gaan we erin doen. Nou, hij is bezig. En dan pak ik mijn witte kool, want dit gaan we ook gebruiken. Ongeveer, ja, 2 blaadjes. Ik ga nu ik ga straks 1 kommetje soto aia maken. En dan halen wij even het middenstukje, want dit is natuurlijk te dik. Het is niet zo lekker. En dan weer snijden, kleiner. Even kijken, en dan kan je dit heel dunne reepjes snijden. Dunne reepjes snijden. Zo. Die gaan we hier doen. Nou, het water is gekookt. En dan gaan wij de vermicelli even weken. Even ongeveer totdat die onder staat. Dat is het genoeg. Die laten we gewoon eventjes 1 tot 2 minuutjes. En dan wordt die zo dadelijk zacht. Ondertussen kijk ik even naar de kip. Of die al gaar is. Ik denk nog niet, moet even wachten. Nou, de kip is nu gaar en nu gaan we de kip even eruit halen. Zo. Kipbouter, die hebben zijn werk gedaan. Dan kunnen we eruit halen. Die laten we even afkoelen. En dan gaan we natuurlijk proeven. Dat is lekker. Maar ik doe een beetje meer van die bouillon. Nog 1 theelepel en nog een half lepel zout. Zo, even weer proeven.
Dat is lekker. Wij gaan nu de kip pulled chicken van maken. Nou, de kip is klaar. Die is gepluist. En nu gaan wij... Oh, ik ben het vergeten. De botjes kan je trouwens weer terug doen in de soep. Want dan gaat die natuurlijk meer smaak geven. De volgende dag is het nog lekkerder. En dan gaan we opdienen. Mijn favorite part. Omdat ik daarna ga eten. Ik heb hier rijst gemaakt trouwens. Ja, het is natuurlijk een maaltijdsoep. Dus ik dacht, nou, dit moet gewoon goed vullend zijn. Dus ik heb lekker rijst gemaakt. Dan doe ik altijd de eerste laag lekker rijst erin. En dan heb ik hier de vermicelli. Het kan zijn dat hij nu wat plakkerig is, maar dat is niet erg. Dan kan je gewoon zo scheuren. De vermicelli. En dan heb ik hier de witte kool. En die hebben we dun gesneden natuurlijk. Je kan trouwens wel de witte kool blancheren en de taugé. Maar ja, ik doe dat niet. Ik hou wel van die bijt. Dus dat vind ik wel lekker. En bovendien is de soep natuurlijk echt gloeiend heet. Dus dan is die automatisch al geblancheerd, zeg maar. En dan hebben we hier ook nog de taugé. Dat vergeet ik te zeggen. In de taugé zit altijd dat sprietje, zeg maar. Dat is een beetje bruinig. En die haal ik meestal weg. Die haal ik gewoon zo eraf. Kijk, hier zie ik nog één. De rest heb ik allemaal gedaan hoor. Ja, ik hou wel van dat krokante van de taugé. Dus ik vind het eigenlijk niet erg dat het gewoon een beetje wat harder is, een beetje bijt. En natuurlijk de kip, hè, want ja, het heet niks van niks soto ayam. De gepluiste kip. En natuurlijk niet gierig zijn. Het is natuurlijk soto ayam. En jullie weten dat ayam Indonesisch woord voor kip. En wat hebben we nog meer? De bosuitjes. Peterselie of selderij. En ik heb hier gekookt ei. Hard boil. Kan je alle twee erin doen. Of eentje. Ik doe dit keer weer eentje. Maar ik doe wel die grote erop. En dan hebben wij nog meer krokante dingen. Dat is de gebakken aardappeltjes. En nu komt de soep. De soto natuurlijk. Oh, dit is echt super lekker. Ik krijg nu al wat tanden. Oh, en ik mors. Maar ja, maakt niet uit. Nou, nog één schepje dan. Zo. En dan wat tomaatjes. Gewoon voor de frisheid. Super lekker. En natuurlijk limoen. Ik doe nog eentje voor nog meer. En last but not least de gebakken uitjes.
Kijk eens, dit ziet er toch echt super gezellig uit. Dit is dan mijn soto ayam. Dit is echt mijn ultieme comfort food. Probeer het echt super lekker. En ja, deel hem met je familie, met je vrienden, met kennissen, met iedereen. Want iedereen moet dit gewoon maken. Het is super lekker. Vind je deze video leuk? Vergeet dan niet te liken. En ik ga dit snel eten. Tot volgende week. Doei!